Kernfeiten en belang, locatie en doel van het Wanica ziekenhuis. Gelegen aan de Vredenburg, serie B 39. Lelydorp, district Wanica, Suriname. Gebouwd om medische zorg te bieden aan de omliggende gemeenschappen, zodat bewoners voor essentiële ziekenhuiszorg niet meer naar Paramaribo hoeven te reizen. Officiële opening. Overgedragen en officieel geopend op 7 februari 2020. Het was het eerste grote regionale ziekenhuis dat in Suriname werd gebouwd na de onafhankelijkheid, 1975. Internationale samenwerking. Gefinancierd als een grote schenking, subsidie, 29 miljoen USD, RMB 171 miljoen, uit China in het kader van het Belt and Road Initiative. Belangrijkste capaciteit en kenmerken. Beddencapaciteit. Gebouwd met een capaciteit van 180 bedden en 9 intensive care ICU-bedden. Cruciale rol tijdens COVID-19. Slechts enkele weken na de opening in begin 2020 werd het Surinames primaire isolatie- en behandelcentrum tijdens het hoogtepunt van de COVID-19-pandemie. Voorzieningen. Omvat spoedeisende hulp, polyklinieken, radiologie, röntgenfaciliteiten, laboratoriumdiensten en een toenemend aanbod aan moeder- en kindzorg.